Nou, Monique. Ja. Wat zie je er prachtig uit. Raffen, de wilde beesten. Kom uit je zwembad. Rest op bouwen. En nou ja, qua beweging zijn we ook een beetje verkeerd. Beste kijkers, wij zijn vandaag te gast bij Café Lazarus in Sint-Jansteen. Waarvoor hartelijk dank natuurlijk. En mijn gasten die vieren zo ongeveer een heel jaar feest in hun dorp. En dat doen ze niet voor niks, want hun dorp bestaat namelijk 800 jaar. Welkom bij mij aan tafel, Paul van der Velde, voorzitter van de stichting Steen 800. En Herman de Rechter, jij bent van de Centjes geloof ik, hè? Van de penningmeester. De penningmeester, Ja. van de stichting Steen 800. Jullie vieren dat Sint-Jansteen dit jaar 800 jaar bestaat. En als ik denk aan 800 jaar geleden, het jaar 1226, dan zie ik ridders en kastelen en abdijen en weet ik het allemaal voor me. Maar ook armoede en moerassen. En nou, dat is een beetje mijn beeld. Als je nu op Sint-Jansteen bent, dan zie je van alles. Je ziet de kerk, je ziet de school, je ziet het dorpshuis, je ziet auto's. Stel dat we hier nou 800 jaar geleden gestaan hadden, wat zouden we dan zien? Nou, 800 jaar geleden was er nog erg weinig. Er stonden een paar hutjes misschien. Er liep een modderig wegje doorheen. En Sint-Jansteen had net een heerlijkheidsrechten gekregen. Dus er was een vrijheer, een baron van Gent, die dit stuk land had gekregen van Maria van Oostenrijk. En die heeft dit stuk land is langzamerhand opgebouwd. Er waren heel veel bossen hier in de omgeving. En er was heide. Dat is allemaal ontgonnen, want fast forward tot 1572. Dan kun je zeggen van dan was de heerlijkheid ontwikkeld. Er waren ongeveer 500 inwoners in het dorp. Oké. Dus, en de heide was helemaal... Afgeplacht al? Ja, nee, was helemaal in ontwikkeling gebracht. Het was een vrij welvarend dorp geworden. Oké. En ik zeg per se 1572, dan komt dat van die periode hebben we een prachtige bron, waarin alles beschreven wordt. Alle huizen die er stonden meer dan 100 huizen, schuren. Er werden ambachten uitgeoefend. Dus het was echt een levende gemeenschap geworden. Weliswaar in de rook van de vesting Hulst, waar het de komende eeuwen daarna, tot de 19e eeuw, erg veel last van heeft gehad. Van Hulst? Ja, nou niet van Hulst aan zich, maar van de vele veldslagen die er zijn geweest in die periode. Dus, ja. Werden die dan eigenlijk op het terrein van Sint-Jansteen uitgevochten zo'n beetje? Of? Nou ja, om een voorbeeld te noemen, heb ik net een lezing over gehouden een tijdje geleden. Over het jaar 1747. Klopt dat? Ja, de verwoesting van Sint-Jansteen. De verwoesting van Sint-Jansteen. Toen was Hulst dus bedreigd door de Spaanse troepen. En de commandant van Hulst, dat was dus iemand die een Nederlander was. Hè? En die heeft dus ervoor gezorgd... Een Hollander. De La Roque heette die. Echt een Hollander, hè? Ja. De La Roque heette die en die had de opdracht gegeven om alle struikgewassen en alles wat er ook maar stond met de grond gelijk te maken. Dat was nog niet zo erg geweest. Maar daarna heeft hij het helemaal in de brand gestoken. Okay. Dus heel het dorp was weg. Plus, wat het erg is voor de historicus, ook heel het archief was weg. Ja. Dus vandaar dat er maar een paar bronnen zijn elders bewaard gebleven over de geschiedenis van het dorp aan zich. Oké, maar het is wel helder dat 800 jaar terug, dan is er in ieder geval een plek benoemd van nou, dit is... Ja. Nou, het zal vast nog geen Sint-Jansteen geheten hebben, maar die plek is benoemd en zo hebben jullie kunnen beredeneren dat Steen 800 jaar bestaat, zeg maar. Ja. Oké. Ja. Nou, er is wel een officieel document van, of een kopie van dat document ergens in een archief in België. Ja. Oké. Laten we maar fast forward inderdaad nog verder gaan naar 2026, want daarin leven wij nu. Want jullie zijn het aan het vieren, jullie zijn al bezig met de viering. En op 14 juni dan start er ook een expositie over 800 jaar steen. In het museum van Hulst, dat dan weer wel. Maar ja, bij mij weet heeft Steen zelf nog geen museum meer. Zijn er plannen voor? Nou nee, geen museum, maar er zijn wel collecties in steen. Oké.
Maar dat zijn geen museum, dat Nee. zodanig. Nee. Oké. Wat is de rode draad van de expositie? Dat kan beter Paul vertellen Oh, natuurlijk. oké, daar kom ik zo nog bij Op jou. 13 juni hebben we in ieder geval de opening. En vanaf 14 juni tot 25 oktober is het voor het publiek, Voor het publiek. opengesteld. Oké. Maar Paul kan er meer over vertellen. Even Nou ja, heel- goed, ja, heel in het kort. Ja. We geven een algemeen beeld van die 800 jaar geschiedenis. Het zal bestaan uit documenten, maar ook weer fast forward. We spreken in het maken van een boek over de geschiedenis van Sint-Jasteen. Spreken we ook met mensen die nu in allerlei verenigingen, et cetera, zitten. En dus een gedeelte van de expositie zal bestaan uit oude documenten en de andere meer die op de tegenwoordige tijd slaan. Oral Op de history. laatste, zeg ja, maar, vanaf het einde van de vorige eeuw. Ja. Oké. Je noemt het woord boek. Ja. Jij bent een boek aan het schrijven over... Samen, ja, inderdaad. Samen met de vroegere archivaris van Hulst, Antoine Prinsen, die vooral het oude gedeelte voor zijn, of tenminste het gedeelte tot 1900 voor zijn rekening neemt. En ik hou me bezig met de laatste 200 jaar. Oké, prima. Ja. Ik denk dat het goed is om het daar nog eens apart over te Ja. hebben, over dat boek. Ja, want dat is ook wel. altijd leuk, een boek over de geschiedenis. Ja. Maar goed, als je echt wil weten wat er gaande was in Sint-Jasteen, op die tentoonstelling kom jij trekken, zeg maar. En in je boek, uiteindelijk. Ja, klopt. Ja, oké. Nou, genoeg over die geschiedenis. Hoe gaan jullie het vieren? Ja, om het te vieren. Noem eens een paar dingen, haal er eens een paar dingen uit. Want jullie Ja. hebben een hele mooie website, er staan Ja. allemaal We activiteiten. hebben hartstikke veel dingen. Kort wil ik nog even terugkomen op 750 jaar bestaan in 1976. Oh, we gaan toch nog weer even terug. Ja, ik zal Oké. even een korte impressie geven voor de mensen die dat interesseren. Er was toen een project wat gedragen werd door Rob Eeman en Frans Koolman en Gerard van Eck. Toen de tijd hadden ze een budget, om even een paar getalletjes te noemen eigenlijk, van 50.000 tot 60.000 gulden. Het was toen een ander tijdperk natuurlijk. De gemeente die was toen garant voor een subsidie van 16.000 gulden. Als je het om zou rekenen dan nu, met de huidige inflatie en met de huidige correctie, zou dat betekenen 30.000 tot 40.000 euro. Mhm. Mooie bedragen. Mooie bedragen. Ja. Uiteindelijk hebben ze dat feest gevierd. Ze kwamen uiteindelijk dan 5.000 gulden tekort. Ze hebben er nog lang over gedebatteerd in de gemeenteraad, maar uiteindelijk is dat goedgekeurd. Oké. En er was een heel groot feest toen met een tent bij de Warande. Om nog even iets te zeggen over de artiesten van toen de tijd. Als je dat projecteert op de huidige, ja, dan praat je over echt een gigantisch budget wat je daarvoor nodig hebt. Ik zal een paar namen noemen. Dat is Albert West. De oudere generatie zal zeker die namen Zelfs herkennen. ik ken hem nog. Heel Nee, goed. Connie Venk, Louis Neefs, een hele bekende Vlaamse artiest. Ronnie Tober, Siska Peters, Doe maar. de twee Pinten, de Kermisklanten en niet te vergeten Nico Haak en de Paniekzaaiers. Maar Dus niet te als je veel het- vertellen, want zo meteen moet je eroverheen gaan Ja, toepen. hè? daar kunnen we nooit overheen. Oh, oké. Dat is onmogelijk. Ah, ja, dat is oké. onmogelijk. Dat is misschien waarom je het vertelt, dat je er niet overheen Nee, kunt toepen. om een klein beetje de stemming te maken eigenlijk wat toen de tijd mogelijk was. Ja, oké. Eerst dat op de huidige tijd... Is dat moeilijker nu, om het bij elkaar te krijgen, het budget? Nou, we zijn natuurlijk begonnen met een stichting op te richten. Mhm. We zijn de notaris geweest, we hebben de bankrekening, we hebben dan alle nodige stappen moeten ondernemen. En daarna zijn we natuurlijk uitgegaan voor sponsoren. Dat is best een lang proces geweest. We hebben dat samen opgepakt eigenlijk. Ik ben zo'n 2 jaar aan bezig. We zijn er maanden, Ja. maanden mee bezig geweest eigenlijk om de sponsoren bij elkaar te krijgen. We zijn dan met de subsidie begonnen voor de gemeente. Wat ook best een lang traject is geweest. Maar even ter vergelijking, wat is jullie budget nu voor de viering van 800 jaar Steen? Ja, daar wil ik eigenlijk niet te veel uitspraken over doen, maar dat is niet te vergelijken met vroeger. Is minder of meer? Veel minder natuurlijk. Minder. Veel Oké. minder. Dus voor jullie is het wel lastiger om dan iets, om de Ronnie Tobers zeg maar van nu, Nee. om die in te krijgen. We zijn ooit begonnen met die gedachte, maar we hebben dat Dat heb je los moeten laten. Oké. los moeten laten. Ja. We zijn er gegaan voor een jaarprogramma. Hey, om er een paar voorbeelden van te noemen Want dat eigenlijk. was 50 jaar terug ook anders. Nee, hè? dat was ook het een gewoon paar een dagen. gecomprimeerd Nee, feest was het alleen. Ja. Daar noemen ze het echt een feestweek. Ja. Hey, dat was dan misschien wel wat een uitgerekte week, maar best een gecomprimeerd iets eigenlijk. Ja, om een paar highlights te noemen die reeds geweest zijn. Ja, we zijn natuurlijk begonnen met de lasershow op de kerk. In een koude periode. Ik mag inmiddels zeggen dat we daar een vervolg aan willen geven. Wat leuk. Ja. Maar dit in een andere vorm. Oké. Met een belichting of een uitlichten van de kerk van Steen.
Als je kijkt op Heikant, kijkt op Klingen en als je zeker kijkt in Hulst, is dat... En wanneer wil je dat gaan doen? In het najaar dan of nog? Nee, vast. Oh, voor vast. Oh, dat is dan Ja. iets wat... Nou, dat is misschien wel goed. We proberen activiteiten die we organiseren dit jaar, kijken of we die ook volgend jaar kunnen doen. Laat ik zeggen, om die sociale cohesie van het dorp te versterken. Activiteiten die wij dus als nieuw presenteren, dat die volgend jaar doorgezet Oké, jullie zouden zeggen worden. Een een soort duurzame... Ja, het is een soort agenda van steen, maar dan voor de hele jaar. Zo'n trend zetten. De eerste die we dan gedaan hebben, echt evenement, was de nieuwjaarsreceptie. Ja. In de Warande hebben dat we was dus... nieuw voor... Nou, dat was heel lang geleden. Ja. Vroeger, Ah. tot 70, toen het nog een gemeente was. De laatste was het in 1970 januari. Ja. En nu hebben we het dus weer een keer georganiseerd. Ja, dat was is- best een groot succes, hè? Ja. Oké. Echt een groot succes. Dus dat is eentje die willen jullie wel gaan voortzetten, zeg maar. Die, Ja, iemand die- moet dat ja, oppakken straks, Ja, hè? ja. Als wij er niet meer zijn, Ja, want is de bedoeling dat jullie stichting na dit jaar stop. ophoudt te Ja, bestaan? eerder dan december, dan moet de stekker eruit, hè? Oké, dus jullie willen proberen om activiteiten in te varen bij anderen? Bij andere anderen. clubs die Ja. op Sint-Jansteen al actief zijn? Nou ja, goed, of je zou kunnen denken aan het gemeenschapscentrum De Warande. Ja. Maar die ook zichzelf sterk aan het ontwikkelen is. Dus Ja. zo zou daar kun je aan denken. Nou, op Ja. een of andere manier. Maakt Ja, niet ja. uit hoe je het wil doen, maar in ieder geval, oké. Ja. Maar eventjes, dus een van de highlights die al geweest is, was Ja. die nieuwjaarsreceptie. Ik kan er nog wel een paar noemen eigenlijk. Dat is dus dat Steen Montmartre. We hebben elk jaar de jaarmarkt natuurlijk op Sint-Jansteen. Het is natuurlijk best wel moeilijk om daar tussen te komen. Dus we hebben gedacht, we doen iets wat ook nog nooit geweest is eigenlijk. Dus we hebben in de Warande is dus een expositie gekomen, samen met een aantal schilders, een aantal kunstenaars, om te schilderen, om ratjes te maken of andere dingen te doen. En dat was best een succes. Dat is goed bezocht. Dus ook. hopelijk is dat ook iets voor de Wat toekomst. in de toekomst. Ja. Oké, ja. Maar even, dit is al geweest. Laten we even kijken naar wat er nog te gebeuren staat. Want Nou, ik denk dat dat wel belangrijk is. om daar eventjes over verder te gaan, wat er nog te gebeuren staat. We willen een hele speciale ouderenmiddag organiseren op 18 juni. En dan willen ze ontvangen met koffie, Mhm. met Steense vlaai. Dat is dus schijnbaar een uniek iets, een speciaal Oké. recept. Een kermisfly Een kermisvlaai Ja, wordt het ja. ook genoemd natuurlijk. Maar je hebt het ook op Allemaal met een Klingen. apart recept per dorp. Je hebt het op Ja. Klingen, je hebt het op Heikant, je hebt het op Nieuwnaam, je hebt het overal. Dan willen we dan een speciale Steense quiz doen op dat moment. Kort en compact. Een korte bingo. En dan daarna willen we 2 eenachters opvoeren. 2 kleine kluchten eigenlijk dan door het toneel van Sint-Jansteen. Oké, die worden ook betrokken, zeg maar, dit Ja. schil. Ja. Ik zag sowieso in jullie programma, wat ik op de site kon zien, dat er heel veel verenigingen en clubs die in Sint-Jansteen actief zijn, dat die betrokken zijn in het programma. Ja, ja. Die zijn onderdeel gemaakt van het programma. Ja. Klopt, hè? Uiteraard. Ja. En we proberen de activiteiten die zij doen te versterken door bijvoorbeeld prijzen uit te reiken of het een iets andere draai aan te geven, zodat het... Kun je er een voorbeeld beter van noemen van iets wat eigenlijk toch al plaats zou vinden, wat elk jaar al is, maar waar je dan die 800 jaar steendraai aangegeven hebt? Dus er zijn er een heleboel van op dat gebied eigenlijk. Hè. Nee. Dat is eigenlijk al begonnen met de carnaval. We hebben bij carnaval geprobeerd, bij de kindercarnaval, om het thema 800 te stimuleren bij de kinderen. Daar hebben we dus een prijs aan verbonden dan. En bij de echte carnavalsoptocht hebben wij als jury opgetreden. Ja. Om dus de kleine groep, de grote groep en de wagens te beoordelen. En als het thema 800 erin voorkwam, hebben we dat beloond. Oh, oké, op die manier. Dus zo probeer je het een beetje, ja, een duwtje te Een geven. beetje een duwtje te geven om het te promoten eigenlijk. Oké. Nou ja, goed, bij de jaarmarkt hadden we inderdaad een prijs uitgereikt voor het... Ja, de jaarmarkt was helemaal natuurlijk een leuk Want anekdote. dat hè? zijn natuurlijk al evenementen die al Ja, gevestigd zijn, Ja. zelfs als carnaval en op de kermis en de koers en noem maar op. Daar hoeven we verder niks aan te verbeteren, zal ik maar nee, zeggen. nee, dat lijkt me ook niet. Nee. Nee. Om nog even terug op de jaarmarkt. Alleen Hadden we, versterken. Ja. hadden we die stier Bertus, wat dan inmiddels dan een koe was eigenlijk, want dat is bedoeld als een stier. En elk jaar moet je raaien wat hij weegt. En wij hadden ervan gemaakt dat dus moesten raaien hoe oud hij was. In dagen. Het zal vast in de dat richting ga- van die 800 geweest zijn, zeker. En dat gaf dus best wel wat commotie om uit te rekenen hoe oud zo'n Ja. beest was in dagen. Oké, ja.
Ja, dat is een Het goed zat idee. inderdaad, je gokt goed. Ja, Ja. ja. Maar Het was geen dat is wel leuk. 800, Dat is een ja. creatieve manier van Ja, ja. om dat omgaan met dat 800. Ja. Ik begrijp dat jullie 14 juni, naast dat zeg maar de expositie open is voor het publiek, Ja. is er ook een aspergemaaltijd, Ja. geloof ik. Hè? Ja. Speciaal Een lunch, rondom het thema 800. Is dat ook dat is voor iedereen die daaraan mee wil doen? Op of- inschrijving, hè? Op inschrijving. Op Ah, inschrijving. Ja, oké. Het is Ja. natuurlijk beperkt natuurlijk qua accommodatie. Ja. En ik begrijp dat er in juli, dan Maar is wacht toch een even, het soort... is toch wel goed om te melden dat het wordt gedaan door Brian. Dat is een oud inwoner van Sint-Jan-Steen die een uitgebreide kokscarrière al achter de rug heeft. En die ondertussen in Hulst ook een Ja, van de bistro. bistro heeft. En Bistro die, Brian, hè? Ja. die wilde graag meewerken om hier een keer een En waar gaat diner. dat dan plaatsvinden? Hier in de Warande. Dat is in de veranda? Ja, ja. Oké. Nou, Ja. is er ruimte zat. Ja. Ja, alright. Maar jullie hebben ook een feestweekend. Van 3 tot 5 juli begrijp ik. Het grote 800 jaar steenfeestweekend. Nee, het feestweekend begint bij ons eigenlijk dan in de juni eigenlijk, hè? Ja. Het begint met die ouderenmiddag. Dat is een misvatting. Ja. En dan hebben die de Rijndagtocht, dat is ook nog een belangrijk evenement dan. Oké. Op 20 juni krijgen we de Rijndagtocht op bezoek. En we worden dan start- en stopplek. Oh, ja. En dus we krijgen De fietstocht bedoel de fietstocht hè, van de Ja. Rotary, hè? Ja. Dus we krijgen alle mensen op bezoek eigenlijk. Oké. Of alle mensen die komen langs dan, hè? Ja. Hier bij de start- en stopplek. Dan hebben we natuurlijk hier ook nog het Midzomernachtfeest. Dat is dus eigenlijk via Lazarus dan. Hè? Tom Val gaat dat verder organiseren. Dan hebben we die kinderdisco. Dat is wel een leuk iets. Op 27 juni, met de kermis dan, hebben we op zaterdag de kinderdisco. Oké, dus de kleinste, daar hebben jullie ook aan gedacht. Ja, we denken aan iedereen. aan iedereen, Ja. van jong tot oud. En met de Ja. kermis willen we nog introduceren op 30 juni de dikke bandenrace. Een klein beetje gekopieerd van Hulst. Maar we willen het introduceren hier op Sint-Jansteen. Oké. Voor de jeugd van de lagere school. En dan hopelijk pikt iemand dat op om dat mee te nemen voor de komende jaren. En ik ga even fast forwarden toch ook in het programma, want de mensen kunnen het programma gewoon op jullie site zien. Het zijn veel te veel activiteiten om Ja. nu allemaal te Ja. benoemen. Dat zijn, gaat zijn niet. er veel, ja. Maar in ieder geval hebben jullie 22 november, is er een groot slotfeest. Ja, dat is de bedoeling, hè? En krijgen we daar dan een Ronnie Tober-achtige Nou, act, of, waar wij al over gesproken hebben een paar keer in ons bestuur dan eigenlijk, dat we dat slotfeest laten afhangen van hoe het budgetair verloopt in het jaar. Dus mogelijk. Dus je weet het nog niet. Mogelijk. Maar het zou kunnen. Ja, Het zou kunnen. Dus als er nog een sponsor is die denkt van nou, ik wil een Ja, mooie ja, act ja, ja. hierin, die kan zich bij jullie melden. Ja, zoiets. Toch? ja, Ja. maar Dan daar begrijp is ik dat dus- jullie ook nog handjes kunnen gebruiken. Mensen die helpen bij de activiteiten. We hebben al een paar keer een sponsor, of een sponsor niet, Vrijwilligers. een vrijwilligersavond gehad. En we hebben best wel een hele goede respons. Ja, waar je moet inzetten, dat komt straks pas allemaal echt in die juniweek. En Ja. in dat verhaal hier bij die ouderen en met die Maar andere als mensen geïnteresseerd zijn en ze Nog altijd, verzinnen, hè? dan Ja. kunnen ze zich nog melden. website. Ja. We hebben een e-mailadres. Dat staat ook op die website. steen800hotmail.com. Ja, super. Nou, hartstikke mooi. Ja, we zijn aan het einde van de uitzending alweer gekomen. Dat is snel. Ik wou jullie hartelijk danken. Sowieso dat jullie het initiatief genomen hebben en voor het gesprek. Ja. En ja, ik denk dat het een heel mooi programma wordt. Zeker als de hele gemeenschap van Sint-Jansteen er ook lekker zijn schouders onder zet. En als je nog wel sponsors vindt voor leuke activiteiten, dan is dat En die hartstikke mogen zich mooi. altijd melden natuurlijk. Daarom. Bij de penningmeester neem Bij ik de aan, hè? penningmeester. Precies. Beste kijkers, als u nou wilt weten wat er allemaal precies gebeurt op Sint-Jansteen, en ik kan u verzekeren dat is een hoop, Ja. dan kun je kijken op de website www.steen800.com. Hij verschijnt hier ook hieronder. En daar kunt u zich ook aanmelden als vrijwilliger. Blijf kijken en tot de volgende aan tafel.